ik snap jou gewoon niet. Wat doe je dan de hele dag? Weet je, ik vraag me soms sterk af of je wel een kind van mij bent. Mijn kind, ook al ken je mij misschien niet, ik ken je door en door. Want elke dag van je leven staat opgeschreven in mijn boek. Ik weet het als je ziet, of als je weer opstaat. Ik weet het wanneer je van vreugde danst of wanneer je uitrust. Of behoefte hebt aan een luisterend oor. Ik weet van jouw stil verdriet en jouw eenzame periodes. Ik ben met al jouw wegen vertrouwd. Ik ben een ongelukje. Eigenlijk was het helemaal niet de bedoeling dat ik nog geboren zou worden. Het wordt niet gezegd, maar ik voel me vaak te veel. Voor het begin van de wereld had ik mijn plan al klaar en koos ik jou om je in mijn heerlijkheid te brengen. Ik heb jou in liefde uitgekozen. Dat betekent dat je gewild bent. Je bent dus geen vergissing. Ik heb je gevormd in de buik van je moeder. Je bent prachtig gemaakt. Ik heb je als mijn meesterstuk geformeerd en weet hoeveel haren jij op je hoofd hebt. Je bent gemaakt naar mijn evenbeeld. Nee, ik wil niet in jouw God geloven. Altijd maar je moet dit, je moet naar de kerk, het hoort zo, vraag God van ons. Zo'n God wil ik niet. Ik ben niet ver weg, maar juist dichtbij. Want ik ben voor je, naast je en omgeef je van achter en van voren. Mensen die mij niet kennen, hebben een verwrongen beeld van mij gemaakt. Daardoor zijn mensen bang voor mij geworden. Of geloven ze dat ik een veel eisende God ben. Maar dat is niet zo. Ik ben namelijk liefde. Mijn verlangen is om jou te overladen met mijn liefde en je te laten ervaren hoeveel ik van je houd. Ik zou graag als een vader voor je willen zijn, die jou liefde geeft zonder daarvoor iets terug te verwachten. Maar vanuit mijn liefde heb ik jou een vrije wil gegeven, waardoor je vrij bent. Vrij om te kiezen of je mijn liefde wilt ontvangen. Ik zou je zo graag willen begrijpen. Lieverd, ik wil het beste voor je. Maar ik weet het gewoon niet. Ik weet niet wat nu het beste is. Ik geef je veel meer dan een aardse vader je zou kunnen geven. Want ik ben de volmaakte vader. Al het goede dat je ontvangt, komt uit mijn hand. Ik zorg voor je en geef je alles wat je nodig hebt. Mijn plan voor jouw toekomst is altijd vol hoop geweest. Want ik hou van je met een eeuwigdurende liefde. Ik denk ontelbaar veel aan je en ik ben geïnteresseerd in wat jou bezighoudt. Ik zal niet stoppen met het goede voor je te doen. Ik hoor het ze nog zeggen. Niet huilen. Pleister erop. Klaar. Huilen is nergens voor nodig. En die pijn, die valt ook wel mee. Zo wordt er bij ons, letterlijk en figuurlijk, alles afgeplakt met pleisters. Tijd voor verdriet? Dat is er niet. Laat staan voor troost. Of bemoediging. Als je mij oprecht zoekt, zul je me vinden. Ik wil je grote en verbazingwekkende dingen laten zien. Ik kan oneindig veel meer voor je doen dan dat je ooit kunt beseffen. Zoek je geluk bij mij en ik zal je geven wat je hart verlangt. Want ik ben gekomen om je het leven te geven in al zijn volheid.
Ik ben degene die je het meest aanmoedigt. De vader die je troost in al je verdriet. Als je hart gebroken is, ben ik dichtbij. Ik koester je, zoals een herder een lam draagt. Op een dag zal ik alle pijn die je op deze wereld hebt geleden, wegnemen. Hoezo? Ik heb niets voor je over. Ik wil gewoon niet dat je dezelfde fouten maakt die ik heb gemaakt. Lieverd, ik wil je alleen maar beschermen. Omdat ik van je hou. Ik ben je vader en ik houd net zoveel van jou als van mijn zoon Jezus. Want in Jezus kun je mijn liefde voor jou zien. Hij kwam om te laten zien dat ik aan jouw kant sta en niet tegenover je. Om je te laten weten dat ik je je fouten niet wil aanrekenen. Jezus stierf zodat jij en ik bij elkaar kunnen komen. Ik gaf alles op waar ik van hield, zodat ik misschien jouw liefde zou winnen. Ze willen me niet meer. Jij bestaat niet meer voor ons, zeggen ze. Ik weet wel, er is heel veel gebeurd. Maar dat zeg je toch niet tegen je eigen kind? Als je mijn zoon Jezus verwelkomt, ontvang je mij ook. Ik zal je met open armen ontvangen. En niets zal je ooit nog kunnen scheiden van mijn liefde. Kom thuis en ik geef een groot feest in de hemel. Ik ben altijd vader geweest en zal altijd vader zijn. Mijn vraag is, wil jij mijn kind zijn?